Wacht je! Ja, maar die tas van jou. Wacht je nou even door, hè? Go! Nou, ben maar eigenlijk jou een keer. Maar meer wel goed, denk ik. Ja, maar nog een beetje spannend. Ga ik die hand als vinken in vis? Wij bezig, vis. Goedemorgen. Een nije dij en een vlag. Een nije dij, een nije vlag. Wie ben Hieldaal? Lekprikt. Check Hieldaal. Zit er onder. Wat die rechtjes in Hieldaal. Alle bultjes. Van Joet op de planning. We hadden een boottocht regelen met Herman en Durkje, naar Fina en Omejan, dan Viven Omejaner en alle bandjes. En nou eerder al, want eigenlijk ga ik al een paar keer zijn van ik doe dat nooit weg. Of op vakantie binnen, want ik word altijd hartstikke misselijk op die boten. Maar we gingen gewoon toch een poging doen en ooit had je hem iets heel leuks om te zien. Ja, ik hoop het net, maar dit leek wel heel leuk, weer een beetje een piratenbootzaak. Ja, die had helemaal nijmaken. Ja. En dan gaan we dolfijn spotten. Dus hopelijk zien we dan dolfijn. Dat zou wel mooi En zijn. ik zou het echt leuk vinden als een dolfijn met mij zwemt. Dat zou wel heel leuk wezen, ja. Ik hoop als het echt voervreden. Ken ik wezen of we ze net zullen, hè? Nee. Dat ken ik. Die man kan net over. Maar ik denk dat die man wel een beetje wit wezen had. Maar nou ja, we gaan dus dolfijn spotten. Wat gedeeld al? Hilde wil de camera graag beet houden. Maar we zijn verder we dat door, willen we eerst nog even lekker alcohol, want het is echt gleurniet. Toen hebben we Hilde al. Dus we gaan nog even een uurtje zwemmen. En dan gaat knabbel en babbel even koesten, want het zijn wel hele lange dagen. En dan, nou, dus eerst even zwemmen, dan een lekker koesten. En dan gaan we met de piratenboot op zoek naar je dolfijn. En wie neemt je hem bij mij? Via het net te abonneren en te liken. Nou, we binnen in het zwembad. Hij is even omkleid. Eerst het doek al aan. Nou, en Hildo is natuurlijk het wetterwijte baan. En dan iets te doerig. Check dit. Hij springt er gewoon in. Wat zei ze, jongen? Maar sta eigenlijk op steen, hé. Probeer je eens, donder eens op steen. Nee, probeer je maar. Zeg eens. Zeg, dat zaken op het krokodils is. Zullen we dat beginnen? Oh. Hé, zaken. Hé, wacht. Zus. Ja. Applaus voor zaken. Oh. Hartje. Nou, ik ga direct in te mijn vierste waren. We gaan lekker zwemmen met alcohol. En zoals ik zei, vanmiddag mooi met de piratenboot. Oh, ik moet de bal meenemen, Leo. Ja. Balletje. Hebben ze. Ik haal 3 keer er op een simvakantie op zo'n skipwest. En 1 keer hield ik mezelf helemaal onder kwaren. Nou, we zullen het zien. Ik doe mijn best. Ik had dan ook het idee net maar dat ik weer wat mis. Dus we zullen het zien. Later. Hoi. Het is te mooi. Wie huis weer omklaart. Die gaat correct in een uurtje zwom. Even opfrissen. Ja! En dan krijgen we een broodje hotdog. Met vlees. Knakwasjes. Kun je zo zeggen? Knakwasjes. Ja, knakwasjes. En dan smiet ik zaken en Hildo even naar bed. Kan die even koesen. En kan jij ook even chillen. Hey, krokodil. En dan geef we een beetje op het bord. Ja! Goed. Dus toen ben ik ook uit. Ja, nee. Misschien bitter misschien. Wauw. Maar het is echt iets heel leuks. Wat is het? Het is erin in je Zichtjes, ja? En tribunskanaal. Echt weer? Piratenboot, hè? Wie was er op Jelke? Die kluit nog even op. We weer stiekem even naar... Oh, dat is er al. We weer stiekem even naar de auto heen gaan, want het weer te heet om te rennen. Het is met 10 minuutjes, maar wel heel heet het 10 minuten. Ja. We zijn even lekker lui in de auto. Ben ik des te sneller weer. Tuus. Kom jullie? Hier maar. Zijn we doos zwembad?
we tillen nog, Hilda. Hé, wacht je. Wacht je. Ja, maar die tas van jou. Wacht je nou even door, hè? Hier in het schaap was erin. Aan gaat met die til. Het vierste hiet. Oeh, denk erop. Hiet, hè? Wat zei het? Verstaan je nou? Ja. Waar is Zaken? Zaken de krokodil mij? Ja. Ja. Nou, we gaan op naar huis, naar de tent. Naar de tent. De tenten. Op naar de tenten. Is dit anti-prik? Ja, als je daar naar de prik stebbing prikken, Ik trek een beetje met de vinger en smast het weer op die oren. Zei je? Zo. Oh, niks zo jongen. Dat is Hè? een prikhulpbot. Ja, het prikt even en dan jokkert het er net meer, hè? Nee. Nou, ondertussen ben ik knakkie zo'n het kleermeidje. Goed, dus ga ik nog broodjes. Ik nog even pakken. Broodjes. Echte hotdogbroodjes. Ik ben benieuwd hoe het smaakt. Dus ik nog wat pandjes even skiermeidje, want ik heb nog een keer broden. Heb ik toch misschien nog meloen snijden? Lekker fris. Ja, ook nou ja. Lekker fris en vitamines. Maar snijplankje, hè? Oh, moet ik dat van? Nou, ik dacht, dan doe ik de wat. En de pandjes skeren. Nee, we zien. Ik doe de mes laat direct. Ik kan poetsen. Ik poets het wel even. Poets het. Breng die sabel. Ja? Ook. Ik poets het. Oh, dit is toch echt heel zeer. Dat is zeer, jongen. Blaas. We hebben nog onder koude wetter. Als ik stond dat lekker het boetendouche staan, hè? Wat is het? Ah, het jokkert, het prikt een beetje het spul. Oh, dat spul, ja. Dan best wel leerzaken, Topper. Eerst dan wakker je. Een goeie grote brood best wel, hè? Ze pakt hem en dan wakker je dingen. Ja? Ja. Ze danken zaken. Danken zaken. Kom je boetenjeugd? Je voelt mij. Ja, kom maar lekker in de boet, joh. Die nemen niet, maar ik kan daar een beetje trouw aan. Oh, Als schatjes. kom maar papa. Prikt het zo goed, liefie? Oh, verdikken net. Hier leeft nog. Kan hij het een meloen even snijden? Zo. Wat is dat maar die wettertaxi, joh? Wat voor wettertaxi? Dat heb ik niet. Ja. Alles goed? Ja, Hast je al zin in knakwasjes? lekker. Ze zijn haskleer. Ik kan maar doen. Oh, lekker. Maak je happy? Lekker fris even. Heerlijk. Oké, Zaken wil een challenge doen. Zo snel mogelijk een meloen oppieten. Wacht je. 3, 2, 1, go! Jij er extra moet bij me op. Terug in. Oeh, lekker. Je drukt me nogal, meneer. Ik op. Kom op. Goed zo. Ze kan helemaal in. Hij valt daar. Hij een doekje is er klaar. Leuke challenge. Ja, niks. Zo, alweer skin. Ja. Praat je het uit. Lekker, Ellie? Heel lang, wat is het doen? Hit. Ik ga grutte en liedjes. Op je achter wat donkerder, dus ik ben heel benieuwd. Huppatee. Wel hiet, ja? Hit. Zullen we die mij nemen, de boeten? Ja. Kom maar. Ik heb vlees. Hij heeft vlees. Yes! Toen liet die groen binnen. Oh, zo lekker. Zitten, eten. Alle even huid. Net weer. Ja, ik moet even mee. Hou even mee. Ja, maar mij mag het maken. Ga ik je pannen? Met hem ze maken, werk het bij mijn wasfabriek. Ja, en dan was je vrouw. Maar ik bedoel, mij moet ze ook correct bakken. Broodjes in. Ja, die ging lekker. Hè? Nou, lekker eten, jongens. Lekker eten. Eten. Oeh, lekker Sharky. Nee. Was geen broodje? Nee. Oké.
Ja, mayo. Net lekkere mayo. Beetje zoere mayo, hè? Of was ketchup? Of curry? Curry ketchup. Nee? Alles is maar zonder saus op, vind ik wel lekker. Ik krijg een letterlijk mayo. Ach, doe even webs. Ja, een wesp is wel Hier. vervelend. Die wordt een knakbasje. Fut. Fut. Hier. Nee, mayo. Ja, met mij en dan Mayo. fut wijzen. Wat een goed is hier. Oh, daar is het. Oh, fut Oh, er. daar had hij vast een halsje. Daar had hij zijn halsjes, daar onderkroept. Zit nog niet dutje. Dat had... Oh, Zeg, zie stutje nog wel? Zie stutje. Nou, loop maar uit. Nee. Dat wil mooi gebeuren. Zie stutje. Een salamander. Straks zie stutje. Nou, wie ben je? Huzar? Hoe heet hij? Huzar? Zwir? Huzar. PR staat. Hoe? Verzar. Verzak. Nou ja, ik kan het net echt uitspreken. Oh, ik zie hem. Het is een soort haventje hier. Wat winkeltjes hier nog. Kom maar, kind. Nou, nog even wachten op die oren. Die ben onderwijs. En dan aan de boot op ziek. Ik ben heel nieuwsgierig. Ja, dit is al een hard niet. Zie je hem? Dit Ja, is al lekker. een zeevogel. Ik wil wat in mijn pik. Hallo. Erik Visken. Oh, het is wel heel helder. Om heel prut schelp. Oh ja. En wat troeperig. Nou, wel een mooi stadje. Leuk zet mij die haven erbij. Had toch altijd voor het wel sfeer. Ik zie erachter wel een beetje een soort van... Het is wel heel groot, hè, dat skip. Ja, maar die jongens, die jongens. Daarachter jou, dat is wel zo'n bruin skip. Maar... Gaan we even die oren jaren, denk ik. Zullen we die oren even op ziekje? Ja, die zullen ze jaren wet hem binnen. Net ringkoekelen, hè? Oh ja, tante. Nee, kom ik even in, hè? Maar is het wel omhoren pas een mooie bedien-outfit. Ja. Allemaal mooi om. Ik zou delen met Willen we uit een bladje of een stien? oranje. Kom, ik ga ergens een drankje doen en dan wacht je op de boot. Dat is lekker western, hè? En we hebben gereserveerd voor Joen om hier wat te eten, om we weer omkomen. En we zullen nou eerst nog even een terrasje op ziekje. We hebben wat drinken kunnen voordat we de boot op gaan. Maar we hebben de boot extern. Wie zei, dan missen we hem net. Wat nu zegt, joh, dat is toch wel heel mooi. Met een heel mooi stadje dan. Porek. Nou gaat het toch echt om. En ik ben benieuwd. Is de boot er al, jongens? Met het net. Nee, nog net? Nou, ik denk. Je weet wat toch? Oer 5. Is er nog wel meer meisjes? Oh, heb je met tattoos? En daar. En een... Oh, wat vet! Dat is een dateschap. Dat is een dateschap met shutter. En dat is een shirt. Zo viel mem haar aan op het skip. Zo. Oh shit, Tiff, of Ildo haar tattoo. Oh nee! Shit, die had zo'n Als ze vinger. erop poetst. Oh ja. Nou, echt mooi. Een blauwe vinger had ik dat iedereen. Maar ik nog hier vreetje dan? Van Joep? Nee, Hilda vindt het een beetje gek, denk ik. Zo. Was lekker in je jaren, maar shitzaken, hier komt eraan. Lijkt het wel echt een piratenskip, hè? Ja. Oh, hier is Wauw, wat een cool skip. Je reed net Troy, hè? Nou, rieden dat er sowieso net jaren, hè? Varen. Wauw, cool jongens. Ik ga er zin in. Rimbrei uit. Ken dat zo? Goed hoor, touw heen. Oh, dat is doorheen, ja. Het is mooi wat. Sveta Anna. Nou, ben benieuwd jou Gensel. Maar meer wel goed, denk ik. Ja, maar ik vind het nog een beetje spannend. Ik vind het wel heel leuk. Het ziet er wel echt super leuk uit. Kom maar goed, je. Oké, je bent mij op de boot. Zo zit het terug. Bitte aufpassen. Hallo. De reserveren tafeltjes, hier. Maar reserveer erop. Oh jongens. Wie is? Kennen we aanzien. Dat kennen, daar zit je aan. Ja. Dan de aanwijze bril. Ja, dat mag er in de tas. Als ik denk dat er al uit, was het in de tas dan. Is het wel leuk? Ben je aan het varen? Ja. Tiff is naar je boot, lijkt je ook al. Oeh, blinder, weet maar weer. Mooi skipje.
Ja, ik kan echt heel snel. Clown. Ja? Linker. Heel goed de clown. Oeh, van. Echt, ja? Paren. Oh. Ja. Ik hoop dat we die net nodig binnen. Nee. Hij mag het vogelnestje doen, daar bovenop. Het vogelnestje boven. Dat is grappig. Je zit hier voor je. Oeh, eilandje. Ja? Oh ja, Ja. oké. Dit is gewoon rennen. Dus je even op de punt. Maar ja, Oeh, en we zeggen krijgt hij hier. Waar? Zwaar. Waar binnen? Zie je dat samen boven komen, jongens? we zijn aan de fin. Daarom moet dit even nou zo langzaam. Nou, omdat ze hier binnen, maar we net verder varen. Dus je kan doen maar op bankjes tegen zaak. Zo, dat witte boordje, daar was nog een visje in. Oh, rugzijde. Bij deze vis. Oh, daar ben je het. Zaken maar staan in de vlak. Filmpje, papa? Ja. Ik zie het niet. Zussen zaken? Oh ja, ja! Oh ja! Zeg ze! Oh, hier. Oh, wauw, jongens. Zo daar. Oh, wat is dit span, jongens, wat is dit span. Daar. Heb je hier. Oh, yes. Een spantje. Een spans. 2 biel qua zaken. Zeg ze wat zaken? Vind je cool? Dat is Jesse. Ben je Jesse stuurt je buurt. Jesse als jongen? Ja. Ja? Hoe is dit? Dit is cool, hoor, net Jesse. Ja, maar eerst even, want toen moest ik bijna komen. Ja, wie ik haast, maar wie ben er, hè? Hildo had al even kwaren zaken, ik moest hem haast. Ja, ik zeg hier. Heb je dat witte bootje nog? Maar we zijn er overal heen, Leeuw. Ja, daar. Oh, hakmist. Bingo. Nee, dat is grappig. Ze zijn heel mooi traag. Wat dat betreft. Ze ben net ontspannen. Ze ben even in de relax-modus. Hiervoor. Hele dikke kwal. Oeh, kwaltje. Dus je kant. Oh, daar, jawel. Daar links van. Of hoe neemt dat achter dus? Vooronder. In voorom. Had die man nu hier nog aan kijken? Dus je er weer weg? Ja. Oh, ja. Gaan we maar bij het jaren? We maken net zo snel gaan. Nee, dat is het niet. Door hartstikke mooi hun berg. We gaan in de kroep. Oh, wauw. Waar ben je nou, Lois? Onder water. Ja. Ja, onder water. Logisch. Ga ik die hand als vinknip vis? Heel stevig vast hoor. Nou, ik hou dit even stevig staan. Ja, ik kriep jou maar zien handen, gast al. We gingen achter zo'n leuk. Ja. Ik zou vertrekken. Ja, daar nog één. Oh. Zit daar. Zes bezaken? Ik lens het dan in het zendel. Zit achter die orenboord ook. Zit ik in. Zit daar. Zuster? Zit daar. Voorbij die boordzaken. Rechts van die punt. Zit daar zit draaien. Zuster? Daar helemaal in de vierten. Zuster het? Ja, ik zeg, ja. Zit daar. Zit. Zie je, daar is hij. Ja. Ga bij die boot. Zit hier. Hier voor heel dichtbij. Zit. Zit ja, hier. Zuster? Dat is net al die telefoonsje. Nou, we hadden de dolfijntjoen, maar ik denk net dat we weer mijn boord op zee gaan. Toen mijn Ildau, ik en zaken heb. Check dit. Alleen een jelke is fit. Ik had zeggen, het valt bij mij nog daar. Het wie heel mooi, maar net voor herhaling vatbaar. Ja, ik ben een beetje min. Die ben er haast weg.
En dan gaan we... Boersma's, hè? Oeh, boersma's. Ben je van de waldjes? Boersmatjes. Oh, Elie. Oh. Nou, we gaan haast nog even het stad zien. En dan drinken we daar nog even wat eten. Maar al met al weer wel echt schitterend. Maar wie weet wel, dit hoeft net mee. Nou jongens, we zijn op het terras waar we van de morgen al even reserveerd hier. Maar misschien hoe een prachtig uitzicht alweer haar. Voor de haven en nog een eiland. De jongens zijn daar mooi aan het zien. Het wetter, heel helder. Nou, het was een prachtige tocht, maar het is net om een uur besteed. Nou ja, wel onjelke, maar net om mij en de Ben. Ik was bang dat ik echt kotsmisselijk was, zodat wie net zag. Ik viel me wel wat weeg. Maar dus beide ben we dus wel echt kotsmisselijk. Eerder had ik kotst, dat is echt super sneu. Maar nu ben we op een wal en is het klaar. Dus nou ja, weten we dat van een keer. Doen we een keer wat oors. Wij zijn zeden. Vond je het nou een leuke vlog? Wat maakt ze dan eraan? Ja, en? Ja. En via het net het chill app te downloaden van die tablet of telefoon. Op een nieuwe chitsvlog. Doei!